Nou, vandaag zijn we aan het ijsvissen op een van onze randmeren in Nederland. Mijn broertje Sam en ik, Jeroen, als er een beetje ijs ligt, dan gaat ons hartje al sneller kloppen. Want dan willen wij zo snel mogelijk ijsvissen. Vandaag hebben we een paar hengels meegenomen, voorzien van een aasvis, een dode forens. En ik heb in mijn handen een ijsboor. Daar maken we de wakker mee. En we hopen vandaag een mooie snoek te kunnen vangen en die aan jullie te laten zien. Ja, ijsvissen geeft gewoon een enorme kick. Het is totaal iets anders. Wat we eigenlijk gewend zijn in Nederland. Dat gebeurt eigenlijk nooit. En de keren dat het gebeurt, om dan te gaan ijsvissen. Kijk, wij gebruiken een beetje onze kennis. Wij weten in de winter waar de vis ligt. Nou, die plekken zoeken we op. En we hebben een Deep Pro mee. Daarmee kunnen we het waterdiepte zien en dan kunnen we onze dobberen op afstellen. We proberen net boven de bodem te vissen. Zo'n stukje eigenlijk. Die snoek die is nu heel traag, die ligt gewoon stil op de bodem. Je zult ook wel zien als je een snoek vangt. Allemaal parasieten, maar die kruipen gewoon in de winter op die snoek. Dat geeft echt aan dat ze stil en passief zijn. Dus het is ook zaak dat we veel verplaatsen vandaag. We hebben aardig wat hengels mee. Zodra we de laatste hengel erin hebben, dan na een half uurtje proberen we eigenlijk weer naar de volgende stek te gaan. Zo krijgen we een beetje een idee waar de vis ligt. En als er eenmaal eentje bijt, dan kunnen we daar rondom wat hengels verplaatsen. Ja. We vissen nu het is nu februari, begin februari. Ja. Dus, januari is eigenlijk altijd de slechtste maand om op snoek te gaan vissen, dus dat is het meest passief. Maar rond de maand halverwege februari ongeveer, dan begint er weer wat actie en wat leven in die snoek te komen. Dan maakt ze zich al een beetje gereed voor de paai. En dan zullen ze alweer richting de paai gronden trekken. Dus daarom hebben we nou ook besloten om niet in de haven te gaan vissen, maar al erbuiten op het grote water. En waarvan we weten, oké, in het voorjaar vang je hier snoek. Dus dat is dan ook een beetje de plek waar we het zoeken. Ja. Het is vandaag een prachtige dag zoals je wel ziet. Mooi weer, zonnetje, het vriest licht. Maar omdat het licht vriest is het heel belangrijk dat we de topogen en het uiteinde van de lijn een beetje vet houden met vaseline. Waarom? Anders vriest die lijn vast. En dan kan het zijn bij een aanbeet dat die snoek weerstand voelt en dat hij hem loslaat. Met een beetje weerstand, die snoek is zo traag en hier wordt wel veel gevist op de randmeren. Als hij een beetje weerstand voelt, wordt hij argwanend en laat hij weer los. Dus het is heel belangrijk om net het topje van je hengel, topoog, een beetje in te vetten. En je uiteinde van je lijn ook een beetje invetten. Zodat je lijn mooi smooth zo weg kan lopen mocht je een aanbeet hebben. De hengels liggen er al een tijdje in. We hebben nog weinig actie. Eigenlijk nog helemaal niks. Mijn broertje is nog even aan het kijken voor wat andere plekjes, wat wakker maken. Maar in de tussentijd moet toch een beetje warm blijven. Dan hebben we lekker soepie. Dus we gaan eerst even lunchen en dan zometeen hopen we op een dikke bak. Nou, voor het ijsvissen gebruik ik een korte hengel. In dit geval een jerkhengel van 1,90 meter lang. Met daarop een rail. En op die rail zit een ratel. Zoals je hoort is het ook gelijk een beet verklikken. Het is heel handig als je een aanbeet hebt. Je weet gelijk dat je beet hebt. Op de rail heb ik een gevlochten lijn zitten. Hier zit dus helemaal geen rek in. Vind ik wel handig. Dus zodra je aanslaat, maak je gelijk contact met de vis en kun je de haak goed zetten.
De dooi is nu echt begonnen. Dus dat was de laatste kans, laatste visdag. Maar gelukkig toch nog een mooie afsluiter. Dus vis gauw terugzetten. Mooie dikke metersnoek.